Nou, en we nemen ook op het moment dat we genoeg te bespreken hebben, want... Ja, leuk nieuws. Ja, ben je blij? Leuk, nee. Ik ben niet blij, nee, nee. Dit was nou een staaltje moord met voorbedachte raden. Ik heb zelden, herinner ik mij toch, in de Nederlandse politiek... een zo ongelooflijk cynische, egocentrische rotstreek als deze. Dat is toch wel... Ik had het totaal niet aanzien komen. Ik had erop gerekend dat ze uiteindelijk wel een compromis zouden vinden... omdat ik niet kon geloven dat ze bereid zouden zijn om nieuwe verkiezingen te houden. Die komen nu dus pas in november of zoiets dergelijks. Dus ik dacht, nee. En ja, het is duidelijk dat er maar één partij wel zin heeft in nieuwe verkiezingen. Dat is de VVD. Omdat natuurlijk de andere coalitiepartijen, ja, het CDA, kan alleen maar verliezen. D66 staat er beroerd voor. De ChristenUnie was sowieso al niet erg gewillig in dit kabinet. En, nou ja, is een beetje kontgekeur en uit verantwoordelijkheidsgevoel erin gestapt. En dan word je op deze onbeschrijfelijke manier belazerd waar je bij staat. Omdat Rutte natuurlijk gewoon aangekoerst heeft op een kabinetscrisis. Wel wetende dat voor D66 en de ChristenUnie... natuurlijk dat hele gedoe met dat nareizen van die kinderen volstrekt onacceptabel was. Ik denk overigens dat het sowieso niet veel meer is dan symboolpolitiek. Omdat rechters, ik denk niet dat rechters akkoord gaan met dit soort van poppenkast. Wat de VVD er dan nu van wil maken. En als de Nederlandse rechters al akkoord zouden gaan... kan ik me niet voorstellen dat Europese rechters akkoord gaan. Dus het is een beetje voor de bühne. En daarmee kunnen we dus constateren... dit is een welbewuste breuk met het zittende kabinet. En dat is in het voordeel, hoopt de VVD, van de VVD. En ik denk toch dat persoonlijke belangen van Rutte een hele belangrijke rol hebben gespeeld. Hij zag natuurlijk dat kabinet verrafelen. Hij was natuurlijk bang dat hij de controle over de processen zou verliezen. Het is duidelijk dat hij door wil... Er is geen opvolging in de VVD. Er is bij mijn weten in de VVD nooit over serieus over opvolging gepraat. Dus hij denkt, ik hou alle touwtjes in handen. En met een beetje goede wil kan ik aan Rutte 4 beginnen. Vijf zelfs. Sorry, vijf. Ik vertel me even bij Rutte, ja. Het is ook wel interessant dat deze ongelooflijk sympathieke, altijd vrolijke premier bereid was om een zo ongelooflijke rotstreek uit te halen. Want je kon natuurlijk wel uit het nieuws opmaken dat die andere partijen totaal verbijsterd waren over de loop der dingen. Nou ja, dan is de vraag, waarom heeft de VVD dit gedaan? Ik denk dat ze niet veel zin hadden om, laten we zeggen, ten opzichte van de achterban de agenda van D66 uit te voeren. Die natuurlijk een forse invloed heeft gehad op het akkoord waarop deze... ex-coalitie dreef. Dat denk ik dat het punt is. Laten we niet vergeten, de hele immigratiecrisis is grotendeels eigen werk. Die hebben ze veroorzaakt, zodat ze kunnen zeggen... oh jongens, wat een toestanden. Met die, oh god, met die immigratie, dat loopt de pot. De emmer loopt over, we kunnen het niet aan. Ik heb begrepen dat wij relatief vergeleken met andere Europese landen... helemaal niet meer immigranten hebben dan bij anderen... dat bovendien de aanloop van immigranten dit jaar onder de verwachtingen is gebleven. Dus dat is gewoon poppenkast, laten we het maar eerlijk zeggen. Dus wat denkt de VVD? De VVD denkt, we gaan verkiezingen in met een ijzersterk punt... omdat de meeste kiezers natuurlijk doodsbang zijn voor immigranten... en daar ook absoluut niks van af weten. En bovendien het ook geen reet kan schelen of ze verzuipen of opdonderen of doodgeschoten worden... of wat er ook maar mee gaat gebeuren natuurlijk. Zij mikken erop, ook op basis van de huidige peilingen... dat ze groter zullen worden dan de BB-beweging. Dat is een risico. En dan mikken ze er natuurlijk op... dat ze met overrechts een ander kabinet kunnen vormen. En dan dus hun achterban. We hebben het daar vaak over gehad natuurlijk... dat de VVD-achterban is veel conservatiever dan... die coalitiekabinetten waarin de VVD de dominante partij is. Maar je vraagt je langzamerhand wel eens af... wie is in godsnaam nog bereid om met Rutte te gaan regeren? Want het levert je niets voor op behalve verlies en ellende. Ja, god, ik zou zeggen dat het... ik ben toch geneigd te zeggen... dat zal ook door de kiezer een keer met de VVD moeten worden afgerekend. Kijk, de VVD is niet alleen
schuldig aan de ellende van de Nederlandse democratie in de afgelopen jaren. Dat is altijd gedaan in een coalitie. Altijd gedaan met steun van de Tweede Kamer. Maar de leidende partij en de leidende ideologie was die toch van de VVD. En nou ja, die heeft een ontzaggelijk hoeveelheid ellende voortgebracht. Misschien dat Rutte er ook wel genoeg van om voortdurend zijn eigen ellende te moeten opruimen. En gedacht, nou ja, ruim het gewoon niet op. Laat het gewoon zitten, who cares. Groningen, toeslagenaffaire, who cares. Nou ja, het kabinet zit er natuurlijk eigenlijk pas heel recent. En namelijk sinds begin vorig jaar. Anderhalf jaar, ja, zitten ze er nu. Ja, dus ja, reken maar uit. Dus van januari tot, wat hebben we nu, juli. Daarvoor hebben we een heel jaar formatie gehad, zo'n beetje. En nu ziet het er natuurlijk naar uit dat het kabinet doet niks, want er moeten eerst verkiezingen worden gehouden. Dus de meeste dossiers liggen stil. Rutte vindt dat wel lekker, hè? Ja, natuurlijk vindt hij dat wel lekker. Heeft wel eens gezegd, nu kunnen ze ons niet meer naar huis sturen. Nee, dat vindt hij hartstikke fijn. En bovendien, als er dan verkiezingen zijn gehouden, kun je er natuurlijk vergif op innemen dat er een onmogelijke formatie volgt. Want dan zal, als de VVD daadwerkelijk over rechts wil, dus met BBB en wie weet de eenzame restanten van het CDA of wat daarover is, wellicht met een van die halfgare rechtse splinterpartijen, dat zou natuurlijk ook nog kunnen. En dan moet je nog afvragen, als GroenLinks en de Partij van de Arbeid enig verstand in hun gecombineerd hoofd hebben, komen ze met een gezamenlijke lijst uit, maar op dat punt ben ik ook langzamerhand betrekkelijk cynisch, hoop gelul en uiteindelijk betrekkelijk weinig resultaat. Dat moeten we nog maar even afwachten. En bovendien voor de arme kiezer in Nederland. Je moet al die eindeloze verkiezingen. We hebben dus gewone verkiezingen gehad aan de vooravond van dit kabinet. We hebben gemeenteraadsverkiezingen gehad. We hebben provinciale statenverkiezingen gehad. Volgens mij krijgen we volgend jaar Europese verkiezingen. In juni. Dat die kiezer denkt, flikker nou toch een eind op, ga eens regeren. Want dat is wat Rutte dus niet doet. Alles is uitgesteld, toch? Ja. Het enige wat ze enorm goed in waren, dat hebben we het ook wel eens over gelachen, toch? Al die data en in de verre toekomst waarop het hele CO2-probleem zou zijn opgelost, 2035... 2050, nou, dan leven we echt in het paradijs. Dat weten we nu al. Onder leiding van de VVD zullen we dan in het paradijs leven. Alle problemen zijn opgelost door de VVD. Ja, het is allemaal een beetje lachwekkend. Maar ik moet zeggen, ik stond toch te kijken dat je zo'n ongelooflijk klotenstreek ook aan je coalitie levert. Ja, want dat was ook, ik heb eigenlijk geen bericht gelezen waarin werd gezegd, ja, kan gebeuren, ja, dat is ook niet zo erg. Bovendien pakte natuurlijk de coalitiegenoten nogal scherp uit ook. Want die waren deze week al verbijsterd over die aanpak van Rutte. Maar Rutte had die ze aanvankelijk nog bedreigd heeft met stemmen in het kabinetsberaad. Nou, dat had hij dan. Hij is overigens een ontzettend handige manipulator. Want nadat hij deze euveldaad bedreven had, gewoon moord met voorbedacht raden en publiek, zei hij, ja, ik heb misschien een beetje hard gespeeld. Hoezo? Ja, jij wel, Rutte. En dan is het is een enorme gok. Ja, de VVD wil kennelijk naar rechts, heeft genoeg van deze coalitie. Of hij wist dat het kabinet gaat toch wel vallen. Laat ik dan maar de regie in handen. Nou, ja, ik denk dat iedereen wel het gevoel had dat het een machteloos kabinet was. Nou, bovendien een jaar lang, formeren. Maar dat is toch treurig. Er liggen reeksen van volstrekt onopgeloste problemen en ze doen geen flikker. Sterker nog, we kunnen nu al optellen dat we twee jaar verder zijn voordat er eventueel mogelijkerwijs iets gaat gebeuren. Dus we kunnen ook al die toekomstvoorspellingen, het wordt dus niet 2050, het wordt 2055. Maar dan kun je ook rekenen op echt een top resultaat van de VVD. Ja, nogmaals, ik was verbaasd. Maar Rutte heeft natuurlijk wel die toezegging gedaan aan zijn achterban bij dat congres. Hij zei persoonlijk commitment, dat verzeker ik u.
die migranteninstroom moet omlaag. Ja, maar die migranteninstroom is helemaal geen drama. Er zijn veel ernstiger en zwaarder dossiers. Voor VVD is wel, hè? Ja, voor VVD is wel. En dan komt het VVD natuurlijk sowieso een betrekkelijk brede groep is die niet goed kan nadenken. Anders was het sowieso in Nederland de afgelopen 15 jaar politiek anders gelopen. Maar je had al die VVD'ers in de provincies, in de dorpjes, die zeggen van we kunnen de normale Nederlanders geen huizen meer geven. Nou ja, misschien de spreidingswet, dat ze die nu die kan nu geblokkeerd worden. Die kun je, hoe heet het, kon je een dossier van maken wat niet verder kan. Dat zou kunnen, dat ze die spreidingswet onacceptabel vinden. Het wonderlijke idee is ook dat we ooit een niet-immigratieland zouden kunnen worden. Dat we Nederland zouden kunnen afsluiten. Dat we de EU zouden kunnen afsluiten. Dat is allemaal illusie en symboolpolitiek. Wat we moeten doen is coherent beleid voeren. Kun je eventueel streng beleid van maken. Maar coherent beleid. Wat wij nu doen is dus zelf een crisis creëren in Ter Apel. En dan zeggen we, dit is verschrikkelijk om. Terwijl het helemaal niet erg verschrikkelijk is. Maar welk belang hebben ze daarbij om daar een crisis te creëren? En hoe kun je die überhaupt creëren? Nou, daar heb je natuurlijk een enorm electoraal belang bij. Ja, daar hebben we het toch over gehad. Dat Rutte al maanden geleden zei, ja, het kon wel weer eens helemaal uit de hand lopen in Tafel. Dan zegt elk normaal mens, doe er dan wat aan Rutte. Hij kijkt wel linkeruit. Dat is natuurlijk intern, ja, ergens is, hebben ze vergaderd en zeggen, jongens, we breken deze tent op. En we kijken of we voor de toekomst een zekerder coalitie kunnen vormen waar we makkelijker in staan, gezien ons conservatisme. En nogmaals, ik denk dat Rutte persoonlijk, dat voor hem is dit de manier om eigenlijk de handen aan het stuur te houden. Hmm. Want ja, anders is hij er niet. Kijk, zij heeft enorm veel vertrouwen verloren. En dat is dat uit de peilingen blijkt dat hij lang niet meer is wat hij was. 17% had nog maar vertrouwen in dit kabinet. Ja, en hij wil door. Hij wil toch door. Mijn grote angst, zoals je weet, dat we hem niet meer kwijtraken, joh. Dat je straks allemaal aan een verrekte ultra-rechtse kabinet. Per slotverrekening, hij is gedebuteerd met een ultra-rechts kabinet. Namelijk het gedoogkabinet. Een ramp. Hè? Sowieso een ramp. Al heel vreemd dat hij na het gedoogkabinet door mocht. Dat was natuurlijk ook een afgang. Ook tegen de hele gemeente, tegen de hele Nederlandse tradities. Tegen de hele Nederlandse ethiek en sfeer in de politiek was natuurlijk een gedoogkabinet. Weet je nog, waar lekker rechts Nederland kon zijn vingers erbij aflikken. Met Maxime Verhagen erbij? Ja, Maxime van, nou ja, die heeft het ook niet overleefd. Hè? Oh ja, die is, weet ik het. Bouwen Nederland. Bouwen Nederland, maar goed, dat zijn toch functies. Dat je 3 keer per jaar in de krant komt met zo'n malotige plastic helm op je harsjes. Ja. Maar Henk Kamp die zei gisteren van Rutte kon niet anders. Hij had die achterban, die eiste dat van hem, hij moest wel. En dat geloof ik niet. Dat wil zeggen, geloof ik niet. Ja, die achterban is enorm conservatief, dat weten we. Maar dit ziet er toch uit dat dit qua engineering uitstekend uitgevoerd is. Hmm. Dit is. Ze hebben serieus al enige tijd geleden serieus overwogen om de zaak te breken, dat denk ik. Maar dat had ook op stikstof kunnen vallen, hè, met het CDA dat wilde heronderhandelen. Het wonderlijke is natuurlijk dat het kabinet is dus niet gevallen op alle grote en belangrijke dossiers waar ze inderdaad geen reet van terechtgebracht hebben. Allemaal uitstel, het moest nog even wachten op dit moest nog even wachten op dat. Konden er nog niet zeker. En tenslotte valt het dus op een minor issue, wat bovendien mijns inziens juridisch niet overeind gehouden kan worden. Hmm. En die staatssecretaris die erover gaat, die had ook nog een laatste poging gedaan. Hè? Vreemd genoeg, juist ook VVD'ers in het kabinet bleken. Nou ja, kennelijk waren die niet van tevoren gebeld, jongens, we zetten de beuk erin. Maar die waren geschokt dat het gebeurd is. Ja, een noodknop wilden ze maken. Nou ja, ik denk dat Kaag blij is. Want gesodemiet eraf. Denk je dat ze nog terugkomt? Nee, dat kan ik me niet voorstellen. Nee. Nee, daar zie je aan dat een bekwaam en sympathiek en fatsoenlijk iemand in Nederlandse politiek feitelijk geen ruimte heeft. Nee, ze bleef ook netjes in de reacties na afloop. Ze ging niet met modder gooien, ze zei alleen dat er wat. Ze had het over die druk die Rutte had opgelegd, maar ze noemde hem niet bij naam. Dus ze bleef heel netjes in de.
Nou ja, goed, je kunt achteraf zeggen, hadden de coalitiepartijen überhaupt met Rutte in zee moeten gaan? Maar ja, zolang de VVD de grootste partij is en hij de leider van de VVD en de VVD niet zorgt voor opvolging en kennelijk geen discussie heeft over opvolging, laat staan dat de VVD enige discussie zou hebben over wat er structureel in Nederland mis is en wat daaraan gedaan zou moeten worden, om de eenvoudige reden dat zij voor een belangrijk gedeelte de veroorzakers zijn van datgene wat er structureel mis is. Ja, nogmaals, in coalitieverband en met steun van de Kamer, laten we dat er eerlijkheidshalve bij zeggen. Maar desalniettemin, de VVD heeft niets te bieden. Voor zover ik kan zien, het enige wat de VVD kan bieden is een veel rechtser kabinet, waardoor ze dus althans in schijn op een aantal punten de kont tegen de krib kunnen gooien. Kijk, wij eens, je ziet het wel. Dat is altijd stoere praat, hè, want dat is natuurlijk een van de specialiteiten van rechts, is stoere praat. Maar ja, dan loopt hoe naarmate het rechtser zou zijn in zijn uitvoering van beleid, loopt het al heel snel tegen de grenzen van de juridische mogelijkheden aan en tegen de grenzen van de Europese Unie mogelijkheden aan. Ik weet niet precies wat nou ja, dat is ook nog een speculatie, dat als het nu fout gaat voor Rutte, dat hij dan net precies in kan stappen in Europa. Want dat is geloof ik in 2024 is ook iets in. Ja, rijdt iemand voorbij die zijn duim omhoog steekt. Die ziet eruit als een. Ken je hem? Nee, absoluut niet. Oh, okay. Daar is hij weer. Oh ja. Ja, kijk, hij wil dat ook aan jou duidelijk maken. Ja. Nou ja, kennelijk hebben we ook sympathie gehoogst in de loop der jaren. Dat is al nu die man die altijd zegt van Maarten heeft het altijd over Rutte en die maakt die belachelijk. Die zal hem alweer uit hebben gezet, denk ik. Ja, dat zou wel kunnen, ja. Nou ja, belachelijk heb gemaakt. Ik heb hem niet belachelijk gemaakt. Eigenlijk heeft hij laten zien dat hij een levensgevaarlijke cynicus is die bereid is de hele tent op te blazen. Ten behoeve van de bevrediging van, naar mijn idee, weinig realistische gevoelens van de rechtervleugel van de VVD. Plus natuurlijk ja, zijn eigen politieke belangen, omdat hij niet schijnt in te zien. Ja, dat het wel een beetje klaar is met Rutte. Maar ja, wat zei jij, 17%? Nou goed, dat is dan het hele kabinet. Dat had Gijs volgens mij altijd uitgerekend. Ja. Met zijn pen. Maar ik denk dat Rutte zelf ook niet veel meer scoort dan 17%. Nee. Maar hij was altijd toch wel de premier die problemen in de kiem smoorde. Hij probeerde ze op te lossen. Dat heeft hij nu helemaal niet gedaan. Nee, sterker nog, ik zei moord met voorbedachte raden. Ja. Het is niet van, jongens, laten we nog eens even gaan zitten. Schenk nog een kop thee en we houden nog zo. Nee, hij precies. Kwam binnen met een pistool en een schoot baf. Ja. En heeft Wilders, schoot hij het kabinet ook. In het eerste kabinet heeft hij later ook in debatten altijd kwalijk genomen dat hij dat kabinet toen heeft opgeblazen. Ja. Die gedoogconstructie, nu doet hij hetzelfde. Kortom, ja, zij hebben erover nagedacht. Hij heeft erover nagedacht en zij zien deze gang van zaken, deze procedure als een oplossing kennelijk. In ieder geval tijdelijk, kijk, in de politiek is altijd alles tijdelijk, als een tijdelijke oplossing van onoplosbare problemen. Mm. Namelijk dat het kabinet niet goed draaide natuurlijk, omdat ze het onderling slecht eens konden worden over belangrijke dossiers. En geen landbouwakkoord? Ja, ik denk dat de rechtervleugel van de VVD, al die lui uit de provincie, die dan dit nu ongetwijfeld vandaag de vlag hebben uitgestoken, misschien wel omgekeerd, dat weet ik niet precies, maar in ieder geval of met een oranje slingertje eraan, die zullen er uiteindelijk achter komen dat de alternatieven, beleidsalternatieven, niet bijster groot zijn. Dus dat uiteindelijk natuurlijk het politieke beleid wat uitvoerbaar is en toetsbaar ook voor de Nederlandse rechter en trouwens ook voor de Europese Unie, dat zo'n beetje is wat het centrum ongeveer zou willen doen. Maar ja, in het centrum konden ze het dus niet eens worden en terecht werd her en der geschreven natuurlijk. Dat hiermee het politieke centrum, waarvan je het uiteindelijk toch qua stabiliteit en redelijkheid moet hebben, dat politieke centrum door deze plotselinge, gruwelijke moord, nietwaar, natuurlijk ernstig beschadigd is geraakt. Hmm. En dat zal blijken natuurlijk A, bij de verkiezingen, nogmaals, dat blijft een enorme gok, en B, wat daarna moet komen, want zie jij het zitten in een kabinet met VVD, BB... En ja, 21? Nou,
Nou, daar kom je ook op de vraag. Caroline van der Plas heeft gezegd, ik ga niet in een kabinet zitten met Rutte als premier. Heeft ze dat gezegd? Dat heeft ze gezegd, waarvan anderen zeiden niet slim. Ja, er werd ook alle wegen geschreven dat het voor de BB eigenlijk nog te vroeg kwam, deze crisis. Ja, dat zei Caroline niet. Kan ook een kwestie zijn dat Rutte dacht van nu of nooit. Mm. Ik kan misschien toch een nieuw kabinet vormen waar ik nog even mee voort kan. Kijk, ook als die nu zou afzwaaien om wat voor reden, dat zou ook kunnen gebeuren, dat het hem tenslotte toch uit zijn poten valt, om wat voor reden dan ook. Ja, dan gaat hij natuurlijk toch met een heel negatieve onder een vrij duistere wolk vertrekt hij. Hmm. Ja, want jij heeft er niet veel van gebakken de laatste. Nee, dat zal hij niet doen, denk ik, hem een beetje inschattende. Nee, dus dat betekent dat hij toch zal proberen om een soort comeback te maken. Ja, misschien naar het voorbeeld van Angela Merkel, die natuurlijk ook zo'n dal heeft beleefd en toen de politieke COVID-crisis ook weer terug is gekomen, als het ware. Ja, ik denk dat die minder talentvol is politiek dan ook inhoudelijk niet zo sterk als Angela Merkel. Maar goed, we moeten het afwachten. Maar het is toch dat je denkt, wat een verbijsterende rotstreek. Wat moeten ook die arme coalitiegenoten. Niet waar die eerst al lichtelijk kontgekeurd in het kabinet zijn gestapt. Die in de best hebben gedaan om er iets van te maken. En dan krijg je dit. Dat de chef zelf in feite het valluik opentrekt. Dat is wel vrij sterke kost. Ja. Hoekstra heeft het nog proberen te voorkomen, hè? Oh, nou ja, Hoekstra was ook hartstikke boos, begrepen. Ja, die wilde het bij elkaar houden. Hij vond het onverantwoordelijk. En ja, vrijwel iedereen zei, het is volledig onverantwoordelijk. Heeft hij natuurlijk een punt ook wel. Ja, natuurlijk. Het is volstrekt onverantwoordelijk vanuit het perspectief van het landsbestuur. Mm-hmm. En van het landsbelang. Maar daarom, wat hier speelt is niet het landsbelang, maar het belang van de VVD en van Mark Rutte. En dat maakt het extra cynisch natuurlijk, waardoor je denkt, zo. Hè? Ja. Het interesseert zich geen reet of die dossiers, of daar iets aan gedaan wordt, ja of nee. Hij ontkent dat zelf, hè? Ja, hij zegt, vier partijen hebben dit besloten dat we niet meer verder ja, komen. Ja, ja. Heel fijn, Rutte, dankjewel. Hartstikke leuk. Die partijen waren totaal, die drie andere partijen waren totaal verrast door deze hele loop der dingen. Wat vind je van het standpunt van de ChristenUnie, dat ze dus vasthouden aan die gezinswaarden? Die ze belangrijk nou, dat is vanuit hun perspectief is dat volstrekt begrijpelijk. Bovendien vind ik sowieso vind ik het gek. Want besluit je dan dat je de helft van de kinderen daar achterlaat of zo? Hoe moeten we ons dat precies voorstellen? Wat is dat voor een inhumaan idee? Eerst gingen we ze naar Rwanda sturen en dan worden ze, dan mogen de helft van de kinderen maar komen. Nee, je zult overal beleid moeten formuleren. Dat kun je vrij strak formuleren. Maar we moeten ook oppassen dat we dus niet meegaan in die hype. Oh, immigratie, dit is verschrikkelijk. Het is omvolking. Waar moet dit in godsnaam heen? Nee, daar moeten we ook mee uitkijken. Want dat is denk ik wel goed. Sowieso mag ik nog weer eens even naar mijn favoriete punt aankaarten. Ik bedoel, zelf sta ik er tegenwoordig buiten. Maar u moet wel meer kinderen krijgen in Nederland. U kunt wel roepen dat er geen immigratie mag komen. Maar plant u dan in godsnaam voort. Dan zitten we niet met het probleem dat we 7 maanden op de loodgieter moeten wachten. Of dat de loodgieter zegt van nou, ik ben zelf VVD'er. Ik kom pas in 1052. Dit is een mooie inzet voor een verkiezingscampagne. Dit maakt meer kinderen. Nou, dat geldt voor heel West-Europa. We planten ons niet voort. Ik heb al eens verteld toch dat als het in Italië zo doorgaat, dat er in over 300 jaar geen Italiaan meer over is. Hmm. Nee, hoeveel mensen ken jij met 7 kinderen? 0? Ja, daar heb je het al. Ja. Ja. Ja, in christelijke kringen zie je nog wel eens dat de gezinnen wat groter zijn. Helemaal, ja, zeker. Maar goed, die houden ook, dus de orthodox christenen, die hebben overigens te maken met een groot, omvangrijke geloofsafval, maar houden zichzelf ongeveer op hetzelfde peil, doordat ze zoveel kinderen krijgen. Nee, je moet als natuurlijk systematisch, structureel over een heel continent mensen besloten hebben om gemiddeld per relatie 1,7 kind te krijgen. Terwijl je 2,1 moet krijgen om het alleen maar gelijk te houden. Mm. Ja, dan zit je wel met een enorm probleem. Ja. Heb jij in de kwaliteitskrant nou die cijfers gezien van hoeveel mensen er nou daar in Ter Apel en bij andere plekken binnenkomen? Want de beeldvorming is van dat we overspoeld worden door mensen uit het buitenland. Nee, ik heb alleen gelezen dat de aantallen die dit jaar zijn binnengekomen, of dat
Europees of Nederlands was, maar goed, dat zal elkaar niet zo heel veel uitmaken, relatief gezien, dat die beduidend minder waren dan wat er verwacht werd. Dat was al punt 1. En punt 2, bestaat er toch wel, ook onder fatsoenlijke en redelijke waarnemers, de indruk dat de Apple-crisis gecreëerd wordt door de overheid. Om te zeggen, wat verschrikkelijk. Hè. En ja, je zit met het onoplosbare probleem van die lui die uit landen komen die niet als gevaarlijk zijn aangemerkt. Die weten dus dat ze weer terug moeten op enige wijze, maar wij weten totaal niet hoe we ze weer terug moeten krijgen. Want in die landen zelf worden ze niet geaccepteerd. Ze hebben vaak hun papieren weggegooid. Ja, er stond nu een verwijzing in de NRC naar een van het dik boek van een meneer Koopmans, als ik het wel heb. Nou goed, ik heb gelezen wat meneer Koopmans ervan vindt. Ja, allemaal heel verstandig gepraat, maar ik zou zeggen volstrekt onuitvoerbaar onder de huidige omstandigheden. Wat zegt die Koopmans dan? Nou ja, dat er heldere grenzen gesteld moet worden. Dat we op moeten houden met die mensen enorme risico's te laten lopen op zee en in de woestijnen. Dat er dus een Europees beleid moet komen. En dan loop je al heel snel aan tegen dus immigranten die in feite geen recht hebben om hier of hier geen verblijfsvergunning krijgen. En ja, dan zegt hij ook, ja, dat weten wij eigenlijk niet hoe we daar weer vanaf moeten komen. Dat zijn al die Algerijnen en Marokkanen en Tunesiërs, niet waar, die in Ter Apel in het dorp dan vervelende dingen doen. Als ik het goed begrepen heb. Ja. En ik ben nooit in Ter Apel geweest, overigens. Het standpunt van de ChristenUnie was ook al jaren bekend, hè? Dus Rutte wist dat zij dit heel belangrijk vonden. Ja, daarom zeg ik moord met voorbedachte raden. Ja. Hij heeft een fijn puntje gezocht waarop hij wist, ik ga ermee winnen. Ja, en ik weet ook zeker dat de ChristenUnie dat onacceptabel vindt. Hmm. De ChristenUnie is een... Kijk, het is jammer dat ze christelijk zijn wat mij betreft. Anders zou je zeggen, ik kan er best op stemmen. Ja, het is een fatsoenlijk, verantwoordelijk gezelschap. Hè? Het zijn niet van die vervelende... Nou ja, een keer weer terug naar de VVD, dus ik ga die zin niet afmaken. Ze waren ook erg ontdaan. Hè? Ze hebben ook gezegd, we zijn best wel ver gegaan. Denk je dat een compromis mogelijk was geweest? Ik denk dat elk fatsoenlijk mens die dacht dat hij in dit kabinet iets nuttigs zou kunnen doen, dat hij na deze week en na de moord met voorbedachte raden, ja, dat hij wel geschokt is. Dat hij naar huis rijdt in zijn auto en denkt, Jezus, nog aan toe. Hoe is dit mogelijk? Hè? Wij dachten altijd dat Rutte toch ook als het puntje bij paaltje kwam, en wel een fatsoenlijke man was. En nu blijkt hij dus door en door onfatsoenlijk te zijn. Namelijk een cynicus eerste klas. Ja. Ja, ik zou maar zeggen, als ik Carola Schouten was, dan zou ik behoorlijk geschokt zijn. Dat die mensen altijd zo fatsoenlijk blijven als ze dan, als dit gebeurd is, hè, wat je zegt. Dus Kaag bleef fatsoenlijk. Ik moet je zeggen dat als ik na dit échec in dat gangetje geïnterviewd zou worden, dat ik niet dat fatsoen zou opbrengen. Ik ben ook volledig ongeschikt voor de politiek, zoals bekend. Je had het gewoon gezegd zoals het zou zijn. Ja, dat het een godvergeten rotstreek is. Nou goed, dat kon een ChristenUnie natuurlijk zeggen. Je moet God even weglaten, maar ja, dat het een echte gewetenloze rotstreek is. Maar volgens die mij bovendien voor het heil van het vader, misschien voor het heil van de VVD fijn aanvoelt, maar die voor in termen van landsbelang moet ik het nog zien of dit niet een hele schadelijke operatie gaat worden. Ja, ja. Nou is het wel natuurlijk zo dat, volgens mij hebben ze ook afgesproken van je moet niet op de persoon spelen, want je komt die persoon altijd weer tegen in Nederland, coalitieland. Dus, ja, maar dat is, daar zit natuurlijk wel wat in. Ik heb zo'n interview gedaan met Cenk Willink en Midas Dekkers. En daar vertrok ik ook gezellig van leren. Maar ook met wel de suggestie dat Rutte toch een zekere verantwoordelijkheid draagt voor de échecs die we beleefd hebben in de afgelopen jaren. En toen zei Cenk Willink ook, ja, je moet dat allemaal niet zo persoonlijk zien. Ja, sorry, maar waar liggen de verantwoordelijkheden dan eigenlijk precies in de politiek? Hè? Is het niet zo dat Rutte, of heb ik dat helemaal verkeerd gepercipieerd, Sinds 2010 een Nederlandse kabinetten leidt. Sterker nog, na al die rotzooi die kabinetten geproduceerd hebben met steun van de Tweede Kamer, dat we kennelijk nog eens een keer 4 jaar door moeten. Kom op. God, ik heb al eens eerder gezegd, maak Rutte
ambassadeur in Tokio, geef hem een lollige baan, wat mij betreft Tirana. Hè? Albanië moet ook lid van de EU worden natuurlijk. Maar wat vond de Cenk Willink van Rutte? Heeft hij daar iets over gezegd? Nou, nee, daar heeft hij niks over gezegd. Omdat hij juist vindt dat je moet dat niet persoonlijk zien. Zijn redenering was, kijk, je moet dit niet zien in termen van schuld. Je moet dit zien als in termen van lange termijn ontwikkelingen die gedeeltelijk ideologisch gestuurd worden. We zijn anders gaan denken over de verhouding overheid-samenleving. Dat heeft naar Cenk Willinks inzichten zeer slechte resultaten gehad. Ik heb al eens eerder reclame gemaakt voor dat boekje van Groter Denken, Kleiner Doen. Nou, als je dat slothoofdstuk kunt lezen zonder droge ogen te houden, als je tenminste sowieso begaan bent met het lot van onze Nederlandse samenleving, nou dan ben je knap. Het is vrij schokkend toch wat daar aangekaart wordt op het terrein van incompetentie, dus het opdoeken van expertise en ga zo maar door. Hij heeft trouwens nu een nieuw boek geschreven, wat ik nog niet heb gelezen, maar wat ik wel van plan ben te gaan lezen. Maar nogmaals, maar ik heb een beetje moeite met, nou ja, dat het eigenlijk uit een soort diffuse wolk van nou ja, dan krijg je toch al gauw de geschiedenis is schuldig. Hè? En dat is ook een trend die mij in helemaal heel slecht bevalt, eerlijk gezegd. De geschiedenis is schuldig. Dat kun je in feite ook niet zeggen. Mark Rutte was de minister-president van Nederland. Mark Rutte heeft in al die formaties een beslissende rol gespeeld. Mark Rutte was degene die het beleid van die kabinetten verdedigd heeft in de Kamer. En die is dus verantwoordelijk. Dat is politieke verantwoordelijkheid. Ik zie ook wel dat zich bevindt in een groter raamwerk van algemene ontwikkelingen, zowel in de wereld als in Nederland zelf. Dat zie ik allemaal wel. Maar politieke verantwoordelijkheid is van belang. Ja. Mark Rutte moet erop gewezen worden dat hij verantwoordelijk is. En nou is hij vorig jaar daarop gewezen. Je weet het nog, die twee moties natuurlijk. Maar ja, wat was het ook alweer? Ja, hij ging het zich enorm aantrekken. Er kwam echt waar een hele andere bestuurscultuur. Echt doortrokken van transparantie en fatsoen. En nou krijgen we dit. Moord. Niet moord in de poort, maar moord in Den Haag. Het is gewoon moord.